Dank u wel, voorzitter. Op 14 maart vorig jaar gaf de minister antwoord op mijn Kamervragen omtrent het vestigingsklimaat. En de strekking was, Nederland zou er relatief goed voor staan volgens de minister van EZK. Maar het woord relatief is wel een beetje een eufemisme geworden. Want de realiteit is dat Unilever is weg, Shell ook en Baggeraar Boskalis dreigt ook te vertrekken. Het vestigingsklimaat is in vrije val volgens het VNO-NCW, volgens de VVD een lobbyclub, maar toch echt de spreekbuis van veel ondernemingen. En dat geeft aan dat wij op een glijdende schaal naar beneden zitten. Het Nederlands vestigingsklimaat is niet meer zo aantrekkelijk. 60% vindt dat het vestigingsklimaat de afgelopen 5 jaar is verslechterd. Dus een kantelmoment zou ik het niet willen zeggen. Het is een glijbaan in de verkeerde richting. Maar voorzitter, het is nog niet te laat om deze vestigingsklimaatverslechtering om die te stoppen. Vorige week hebben we in het commissiedebat vermogensverdeling al gesproken over lastenverzwaring. Ik noemde daar de verhoging van de winstbelasting en de verhoging van het box 2 tarief. En diverse economen waarschuwen al lange tijd voor nieuwe lastenverzwaringen. Volgens de brief van de minister van vorig jaar april voert Nederland de internationale ranglijsten van vestigingsklimaat aan. Een voorbeeld hiervan is de World Competitiveness Ranking van het IMD. Nederland is in 2022 met 2 plaatsen gezakt, van 4 naar 6. Dat is een teken aan de wand. En mijn vraag aan de minister is, hoe kan dat? Kan zij dat verklaren? En ik heb eigenlijk 3 vragen daarachteraan. Ten eerste, welke concrete bezorgde signalen heeft de minister ontvangen in zaken de ontwikkeling van ons fiscaal stelsel? Ten tweede, op welke wetgeving hebben deze signalen betrekking? Want we hebben diverse wetgeving die eigenlijk moeilijk uitvoerbaar is. En ten derde, wat gaat de minister doen om deze signalen serieus te nemen? Los van de lastenverzwaringen is de toenemende wet- en regelgeving ook problematisch. Onder andere als we spreken over stikstof, klimaat, internationaal handelen en witwasbestrijdingen, zogenaamde WWFT. Nederland wil zichzelf met onuitvoerbare wetgeving. Ik heb onlangs een artikel over geschreven in de Telegraaf. Om een goed vestigingsklimaat te creëren moet de overheid een betrouwbare partner zijn en de knellende regeldruk zoveel mogelijk beperken. Maar we zien dat het precies het tegenovergestelde gebeurt. De heer Berdowski van Boskalis hield de mogelijkheid tot vertrek al open in januari. Hij zei, en ik citeer, we moeten de balans nog opmaken. Die heeft voor Nederland geen forse beweging naar de positieve kant gemaakt. Het afgelopen jaar heeft u commentaar op die uitspraak, minister. Via de voorzitter uiteraard. Boosdoener is onder andere de voorgestelde initiatiefwet internationaal maatschappelijk verantwoord ondernemen. Een teken aan de wand. Nederland is traditioneel een land van de koopman en de dominee. Maar de dominee is erg links geworden en maakt de koopman monddood. Zover is het al gekomen, zeg ik tegen de SGP. Voorzitter, de minister schrijft in haar brief dat de maatschappelijke toon jegens het bedrijfsleven is verhard. Dat vind ik erg jammer. Er komt nogal veel door NGO's en procederende klimaatactivisten. Alles wordt op scherp gezet. Als we spreken over polarisatie, komt daar veel polarisatie vandaan. Maar ons bedrijfsleven verdient het niet om te worden uitgerookt met hoge belastingen en meer regels. Zie de wetgeving waarmee de agrarische sector wordt afgebroken. De kip met de gouden eieren wordt geslacht en niemand in de wereld met wie je ook spreekt begrijpt dat. Mijn vraag ten slotte, voorzitter, is de minister het met mij eens dat we moeten werken aan een zo overzichtelijk mogelijk stelsel van degelijke wetgeving en vooral moeten vermijden dat we te veel onuitvoerbare probleemwetgeving produceren. Dank u zeer. Dank u wel, meneer Epping. En dan geef ik het woord aan de heer Van Baarle van Denk.